Ja, voorzitter. Ja, ik hoor de premier praten over de ambities van Poetin. En dan krijg ik een soort echo uit het verleden. Hè. Er was ooit een VVD-congres waar Halbe Zijlstra een beetje hetzelfde verhaal vertelde, hè, over de ambities van Poetin. Dus ik hoop dat morgen Jeroen van der Veer weer een boekje open gaat doen. Maar goed, daar gaat mijn vraag helemaal niet over. Graag een vraag, inderdaad. De premier die heeft het over de schade aan Rusland door de sancties. Nou, sancties, dat weten we allemaal, hebben nog nooit geholpen. Maar de sancties helpen volgens onze premier wel. Maar nu is mijn vraag, vindt de premier dat de schade van de sancties die we ook in Nederland voelen, dat die evenredig en proportioneel neerslaan binnen het Nederlandse MKB, binnen de Nederlandse bevolking? De minister-president. Die worden ook in Nederland absoluut gevoeld. Dat is natuurlijk de reden waarom wij gisteren, Rob Jette, dacht ik, heeft die brief getekend, de minister van Klimaat en Energie, de brief aan de Kamer heeft gestuurd over het steunpakket voor ons, hè, als huishoudens in Nederland, met een prijsplafond thuis in de privé-energierekening. En we bezig zijn met onder gestoom en kokend water een regeling uit te werken voor het energie-intensieve MKB. En heel precies kijken naar wat is er nodig in de cultuursector, et cetera. En potentieel ook het grotere bedrijfsleven. Ja, de heer Van Haga. Ja, dat klinkt allemaal heel leuk. Maar ondertussen zijn de bakkers, de tuinders, de ijsbanen, van indoor skibanen tot de slager, die gaan allemaal kopje onder door sancties die misschien effect hebben. Ik denk het niet, maar misschien effect hebben. Maar mijn vraag is, slaan die sancties of de schade van die sancties in Nederland evenredig neer? En dan moet de conclusie toch zijn, nee, dat gebeurt helemaal niet. Wij voelen er helemaal niks van. En de gemiddelde MKB'er die een energie-intensief bedrijf heeft, voelt daar alles van. En die wordt op dit moment helemaal niet geholpen door dit kabinet. De minister-president. Er zijn geen sancties tegen Russisch pijplijngas. En het probleem dat zich op dit moment voordoet, heeft te maken met de gasprijs. Dat staat helemaal buiten het sanctiesysteem. Tot slot, nee? Ja? Ja, wat een totale onzin. Door de sancties zijn de gasprijzen verdertienvoudigd. En dat slaat neer bij energie-intensieve bedrijven, zoals de tuinder, zoals de bakker. En die worden op dit moment niet geholpen. En dan kan natuurlijk deze premier zeggen van ja, we gaan de staat vanaf 1 januari gaan we een steunpakket laten maken. Maar dat laat onverlet dat er nu bedrijven over de kop gaan door het effect van die sancties. En wat BVNL betreft, slaat dit niet evenredig neer? Is het niet proportioneel? En zijn er bepaalde bedrijven en bepaalde mensen in Nederland die dit veel harder voelen dan de rest? En ik zou het mooi vinden als de premier dat in ieder geval zou erkennen. De minister-president. Voorzitter, ik erken dat de hoge gasprijzen tot enorme problemen leiden. Vandaar ook de brief van gisteren, zowel gericht op de burger in Nederland als op de bedrijven. Ik hou alleen staande dat er geen sancties zijn vanuit Europa op gas, op Russisch gas.